Voilà, genoeg gezongen daar. Allee, Rita, zingt u een nieuwe. Zingen. Ja? Kom aan, zingen. Corona kwam eraan in maart en april. Alle man zit maar thuis, maar ik doe wat ik wil. En schrik van de flikken, dat heb ik niet. Want ik hou toch weer al een vette lockdown party. Voilà, zeg schuld, hè. Zeg, godverdomme, wel toch voor mij. Ik pas dat graag genoeg gezongen heb. Ah, zeg, godverdomme toch. Ik ben zo jaloers dat ik bij ons in een stukje ga bekloten. Godverdomme toch. Q-Music heeft gebeld en ze gaan naar nieuwe single niet draaien. Ze willen hem alleen bij M&M, dus ja. Dat carrière is de troep. Dan kunnen ze allemaal wat kloten kussen met de da. Ik schraaf wel in het neef, ja. En volgend jaar zal ik op broek achter. En dan zullen we nog eens lachen. Godverdomme toch zorgen. Q Music.